Op 30 en 31 mei en 1 juni niet te vergeten is het weer Vestrock in Hulst. De wallen staan te schudden op de muziek. Want er is weer van alles, tientallen bands. We hebben allerlei acts. De Vestrock University komt terug, de cruise is terug. En de camping, die wordt dit jaar wel iets bijzonders, want het wordt een duurzame camping. Dus dat wordt ook helemaal mooi, met glamping erbij. Nou, wel weer nog meer. Kortom, wij denken dat het weer een daverend weekend wordt. En iets heel belangrijks voor dit jaar, dat is namelijk de zondag 1 juni, Next Gen. Wat betekent dat? De volgende generatie. En dat betekent dat er een speciale dag georganiseerd is voor en door jongeren. Ja, dat is een fantastische vernieuwing natuurlijk voor Vestrock en we zijn heel benieuwd hoe dat is. En daarom gaan wij zo meteen praten met Martin Martens, dat is bestuurslid van Vestrock. En Amélie Leenaerts, zij is vrijwilliger en toegevoegd aan het bestuur, helemaal speciaal voor Next Gen. Martin, bestuurslid van Vestrock. Wat maakt de versie van 2025 in jouw ogen een echte must-go? Ja, we gaan dit jaar volop inzetten op beleving weer, net als andere jaren. We hebben een hoop nieuwe dingen, dus ik zou zeggen, kom allemaal. En ja, dan maak je me nieuwsgierig. Wat zijn die nieuwe dingen? Nou, we hebben opnieuw de Vest Cruises, dus boottochtjes in de Vest. We gaan wandelingen maken. We hebben extra podia, dus we hebben in totaal 6 podiums dit jaar. En we gaan bijvoorbeeld ook het Nederlands kampioenschap luchtgitaar spelen, organiseren dit jaar. Oké, dat hebben jullie naar Vestrock gehaald? Ja, zeker. En de winnaar gaat ook echt naar het wereldkampioenschap. Wauw, en waar is dat? Eventjes om mensen lekker te maken? Ik dacht dat het in Finland is dit jaar. Finland, oké. Dus dat wordt een sauna-arrangement, zou ik maar zeggen. Zoiets, ja. Even wat Next Gen, daar gaan we het zo meteen ook nog even over hebben. Want dat is natuurlijk ook echt een nieuwtje dit jaar. Hebben jullie voldoende vrijwilligers eigenlijk voor Vestrock? Want het is natuurlijk een enorme organisatie, ook met al die nieuwe dingen erbij. Laten we beginnen. Hoeveel vrijwilligers hebben jullie eigenlijk? Nou, in totaal zitten we, ik denk net iets boven de 400 vrijwilligers. We maken gelukkig gebruik van de samenwerking met een heleboel verenigingen, carnavalsverenigingen, de scouting. Een heleboel mensen die gewoon komen aanwaaien. Dus echt wel een lokaal evenement voor een heleboel mensen die er al een hele tijd naar uitkijken. Dus een heleboel. Ik zie op jullie site nog wel steeds de button met hoofdletters vrijwilliger worden. Betekent dat jullie nog wel steeds vrijwilligers nodig hebben? Ja, we zoeken op sommige onderdelen zoeken we echt nog wel vrijwilligers. Met name bij de techniek noem ik het maar, de infra. Het helpen sjouwen, aanleggen van een hoop dingen. Daar kunnen we best nog wel wat mensen gebruiken. Oké, nou waarvan akte. Dus mensen kunnen zich melden natuurlijk bij jullie. Nou gaan er al jaren, ik ben zelf ook bezoeker van Vestrock, gaan er geruchten dat Vestrock zou gaan verhuizen naar een ander terrein of zelfs zou worden overgenomen. En dan hoor je namen als de Zwarte Cross of Mojo. Wat is daar nou van waar? Ja, ik hoor dat ook en ik verbaas me er wel eens over. Voorlopig blijven we gewoon hier op het terrein waar we al 15 jaar zitten. Dus ik denk dat dat het enige goede antwoord is. Ik kan me voorstellen dat er altijd voer is voor speculatie, maar wij weten van niks. Nou noem je wel het woord voorlopig. Ja, definitief bestaat niet volgens mij. Dus we hebben geen plannen om een andere kant op te gaan, laat ik het zo maar zeggen. En dat van die overnames? Ook niks van bekend, helemaal niks. Dus dat zijn gewoon lekkere geruchten, juice zeg maar, die gewoon tijdens Vestrock zich afspeelt en misschien wordt de magie er wel groter van. Ja, lekker bij een pintje over blijven ouwehoeren, komt allemaal goed. Oké. Hey, nou hebben jullie Next Gen opgezet, hè? Hoe werken jullie samen met de Next Gen, de Next Generation? Hoe gaat dat eigenlijk in het bestuur? Nou, wat we gedaan hebben is dat we 1 iemand aan het bestuur hebben toegevoegd, Amélie. En Amélie die zorgt ervoor dat de zondag gedraaid moet worden. Dus we hebben de verantwoordelijkheid voor die zondag ook daadwerkelijk bij de volgende generatie neergelegd. Dus elke discipline die wij in de organisatie hebben, die heeft ook een counterpart bij de jeugd.
En die gaan ook daadwerkelijk aan de slag op zondag. Dus degene die verantwoordelijk is voor de techniek, die moet ook zorgen dat de storingen opgelost worden. Er zijn mensen die hebben meegekeken bij de programmering en zo hebben we dat eigenlijk verdeeld. En proberen we ook de jeugd lekker te maken om ons in de organisatie straks op te volgen over een aantal jaar. Oké, dus dat is de achterliggende agenda. Ja, absoluut, absoluut. Na 15 jaar begin je toch ook lekker na te denken van ik zou ook wel eens aan de andere kant willen staan. Gewoon lekker met een pintje luisteren naar de muziek en anderen het werk laten doen. Zo is het, ja. Ja. Amelie Lennarts, jij bent eigenlijk vanuit de vrijwilligers toegevoegd aan het bestuur om NextGen te organiseren. Ja, ze hebben mij dat in september gevraagd en ik heb eigenlijk niet getwijfeld. Ik heb direct gezegd, oh, ja, graag. Oké, en wat trek jij daar zo in? Ik heb een gigantische passie voor de festivalsector en de concertensector en live muziek in het algemeen. En ik denk het idee achter NextGen was dat sinds corona eigenlijk veel minder jeugd geïnteresseerd is in cultuur en alles daarom liggend. En om toch zo wel de jeugd terug daarin mee te krijgen. En ik vond dat een zalig idee, want ik wil zelf ook zo graag in de sector terechtkomen. Dat ik die passie wel wat delen met andere leeftijdsgenoten en hun dan mee kon krijgen in het verhaal. En ook laten zien hoe zalig het is om dit te organiseren en hiermee bezig te zijn. Oké. Kun je nog even uitleggen wat NextGen eigenlijk is? Het NextGen is eigenlijk de next generation van de festivalorganisatie, maar ook van de festivalgangers. Dus eigenlijk was het idee om een festival te maken, of een festivaldag te voorzien van jongeren voor jongeren. Dus waar dat echt die jeugd terug naartoe wilt gaan en wilt zien en wilt beleven en wil meemaken. En ik begrijp dat dat de jeugd ook echt alle functies moet gaan vervullen die bij de andere dagen zeg maar door, ik noem het maar even de oude garde wordt gedaan. Een beetje oneerbiedig, maar zo bedoel ik het niet. Klopt dat? We hebben commissies opgesteld. Dus eigenlijk elke groep waar dat op de normale festivaldag voor organisatie wordt voorzien of op de dag zelf wordt voorzien, daar zitten ook NextGenners in, van in het begintraject al. En dat loopt ook door tot op het festival en daarna. Zijn jullie nou nog dingen tegengekomen dat jullie als jeugd zeg maar, het echt anders zien en ook wel anders aanpakken dan, ik noem ze maar weer even de oude generatie? Ik denk bij de programmering was er wel wat. Sommige jeugd willen het inderdaad wel wat anders zien dan dat er op de vrijdag en de zaterdag is. Dus ik denk dat we daar op zondag toch ook wel een ander programma neerzetten dan op de andere dagen. Die had ik wel verwacht, want dat lijkt me wel logisch. Maar ik bedoel eigenlijk meer op een andere manier de zaken aanpakken. Ik denk dan social media ook. Gewoon een andere kijk op hoe dat het vandaag de dag allemaal zijn gangetje gaat. En wat dat werkt en minder goed werkt. En hoe dat we het juiste publiek kunnen bereiken. Oké. En je hebt de werving gedaan hè, voor de mensen die allemaal meehelpen. Om hoeveel mensen gaat het eigenlijk van NextGen die dat organiseren? Ik denk dat we toch met een team van meer dan 30, 35 personen zijn begonnen en gestart en alles op gang hebben gezet. En ik denk iedereen heeft enorm veel passie, wil er enorm hard voor gaan. Heel gedreven, heel leergierig, want het is natuurlijk voor iedereen nieuw. Dus het is allemaal nog heel veel uitzoeken geweest en nog altijd. Maar echt heel leuk om de groep ook zo gemotiveerd te zien. En wat voor speciale trucs heb jij toegepast om mensen zover te krijgen dat ze hier hun tijd wilden insteken? Ik denk dat de meeste mensen dat zelf wel heel graag wouden. En dan vanaf dat je bezig bent, dan rolt je daar ook gewoon wel in. Het is echt een hele leuke groep ook. De normale Vestrock-organisatie en dan de nieuwe groep ook. We zijn die samengekomen, elkaar in het echt leren kennen en dan zo. Dat je echt wel, ik vind het zo wel wat een soort van tweede familie dat je eigenlijk opbouwt op die manier.
Hebben jullie nou het idee dat doordat je op de zondag een programmering hebt gedaan die echt veel meer aansluit bij wat de jeugd wil, hè? Dat er ook meer kaartjes, dat er veel kaartjes of meer kaartjes verkocht worden dan normaal eigenlijk voor Vestrock aan jongeren? Ik kan dat niet zo goed zeggen. Ik denk wel dat we op zondag echt wel de doelgroep gaan bereiken. En ik hoop toch dat het festivalterrein op zondag zeker goed vol staat met jeugd. En ook natuurlijk nog de normale festivalgangers die hier altijd al geweest zijn. Die verwachten jullie nog steeds? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat iedereen misschien wel iets kan vinden op elke dag waar hij of zij gelukkig van wordt. En voor de rest is de beleving op zich al de moeite om te komen. Wat ik heel sympathiek vond was de lagere prijs voor de zondag. Ik kan me voorstellen dat dat ook wel drempelverlagend werkt. Ja, dat was een keuze die we ook wel echt gemaakt hebben om de jongere doelgroep te bereiken. Die het zelf soms moeten betalen en dan zo toch wel het iets gemakkelijker is om ze een kaartje te laten komen opkopen of om ervoor te zorgen dat ze toch wel iets tot op de wei willen komen. Wanneer ben jij helemaal blij en dolgelukkig als je zondagavond hier even kan gaan zitten? Ik denk dat ik sowieso het weekend gewoon heel blij en dolgelukkig en vol adrenaline ga ingaan. En dat op het moment dat ik dan maandag denk ik opsta, dat ik zoiets ga van het is weer al voorbij en het vliegt ook gewoon supersnel. Mooi. Nou, heel veel succes. Dankjewel. Martin, de kaartverkoop, hoe zit het daar eigenlijk mee? Want ja, je hebt nu dat Next Gen. Zie je daar een effect van? Nou ja, die zondag is een aantal jaar weg geweest en nu komt hij terug. Dus echt met een 14+ programma. En die verkoop gaat eigenlijk hartstikke goed. Het hele weekend, vrijdag, zaterdag en die zondag gaat hartstikke goed. Er kunnen altijd nog mensen bij, dus als je nog geen tickets hebt, kan altijd nog. Maar die jeugd die komt zeker op zondag, hebben we gezien. Ja, beste kijkers, jullie gaan natuurlijk gewoon allemaal naar Vestrock. Zou ik zeker doen. Er zijn nog kaartjes te koop. Die kun je vinden op de website van Vestrock. En ze zoeken ook nog altijd vrijwilligers. Ook daar zit ergens een button op de site voor vrijwilligers gezocht. Dus als je iets wil doen voor Vestrock, druk op die button en geef jezelf op.